Beste leerlingen van AVO 3. Ik hoop dat het later zo werkt. Deze doe ik even weg. Want we gaan het hebben samen over de staatsinrichting van Curaçao. We gaan het specifiek hebben over de bestuursgeschiedenis. Vanaf de tijd van de WIC, 1600 tot 1954, heeft de relatie tussen Nederland en Curaçao een hele ontwikkeling doorgemaakt. En ik wil samen met jullie kijken waar die ontwikkeling toe heeft geleid. En welke stukjes in die geschiedenis te overzien zijn. Ja, we gaan het hebben over de Gobierno, Historia di Gobierno. Nou, die bestuursgeschiedenis, dat begint in 1634. Toen nam de WIC het bestuur over van Curaçao en Aruba en Bonaire, Sint-Eustatius, ga zo maar door, tot 1654. In die periode was Curaçao een kolonie van Nederland. Het hoorde bij Nederland. Nou, op een gegeven moment, rond 1954, na de Tweede Wereldoorlog, después de Segunda Guerra Mundial, kwam het idee van zelfbeschikkingsrecht op. Dat betekent dus dat elk land het recht, el derecho, had om over zichzelf te beschikken. Dus niet een ander land, maar over zichzelf beschikken. Iets over jezelf te zeggen hebben. Nou, we hebben bij geschiedenis gezien dat er rond de tafelgesprekken kwamen tussen hele belangrijke mensen uit Curaçao en belangrijke mensen uit Nederland. Hoe moeten we die relatie tussen Nederland en Curaçao nou regelen? En in de hele wereld kwam er dekolonisatie. India werd onafhankelijk van Engeland. Algerije na een gevecht onafhankelijk van Frankrijk. En zo had elk Europees land makkelijk of moeilijk te maken met dekolonisatie. Soms omdat het land het wilde, soms omdat de kolonie in opstand kwam met wapens en gewoon zich vrij vocht. Ja? Dus even goed nadenken hoe we dat moeten plaatsen qua geschiedenis. Nu even terug naar staatsrichting. Ja? Er werd een statuut opgericht. En in dat statuut werd afgesproken van wat doet Nederland? Wat doet Curaçao? Wat doen de Antillen? Want die hadden toen nog. Hoe gaan we dat nou regelen? En er werd een speciaal contract opgesteld met toenmalige koningin Juliana. Want hoe gaan we het nu vanaf nu regelen? En dat werd afgesproken tussen belangrijke mensen uit Curaçao, meneer de Costa Gomez, en bijvoorbeeld belangrijke mensen uit Nederland van die tijd. En met als staatshoofd koningin Juliana. En er werd in dat statuut afgesproken dat een aantal zaken gemeenschappelijk, mesun junto, geregeld zou worden. 1. De defensie. 2. De contacten met het buitenland. Dat zou het koninkrijk, zoals het nu zou gaan heten, gezamenlijk doen. En er zou een zogenaamde waarborgfunctie komen. Met andere woorden, Nederland zou bijvoorbeeld de mensenrechten en de financiële zaken controleren. Hier kom ik zo even op terug. Dus op deze zaken kom ik zo terug. Nou, hoe ziet het er dan uit? Nou, van 1954 tot 1975 had je Nederland binnen het koninkrijk, je had de Nederlandse Antillen en je had nog Suriname. Dus in het koninkrijk zaten 1, 2, 3 landen. Het koninkrijk bestond toen uit 3 landen. En je ziet dat, in 1975 zijn er nog maar 2, want Suriname is onafhankelijk, nog maar 2 landen. In 1986 wordt Aruba apart, krijgt de status aparte. Ja, dus heb je 3 landen. En sinds 2010, dus 10 oktober 2010, zijn het 4 landen. Sint Maarten, Curaçao, Aruba en Nederland. Ja? En bij Nederland hoort dus ook Caribisch Nederland. Dus als ik goed heb, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Dat zijn de BES Nederland. Ja? Dus dat koninkrijk heeft zich ontwikkeld tussen 1954 en 2010. En dat zie je hier zo en hier zo, zie je dat mooi in een schema beschreven. Maar allemaal binnen dat koninkrijk. Toen Aruba uit de Antillen stapte in 1986, gebeurde dat binnen het koninkrijk. Toen had je